Ik vind hem wel lekker, verrassend. Ik probeer je net vaak wat nice, dus ik denk dat ik het nou wel een keer probeer. Het gaat hier over de Dubai Waljekoek. Een bijzondere bal, vult met knapperige pistachecrème en oergetten met chocolade. De gebakkraam in Veenwouden is voortendaags begonnen met het meidje van deze lekkernij. Nou, het komt oorspronkelijk van de Dubai-reep. Dat is een trend die over is gekomen in Nederland. Dat is een chocoladereep, ook met die Dubai-vulling. Nou, er is natuurlijk één oliebollenbakker geweest die met de trend begonnen is. En dat is aangeslagen op social media en op TikTok. En vandaar dat wij daar nu ook mee begonnen zijn. Omdat hij echt trendgevoelig is, dat het daardoor een heel breed publiek trekt. Voorbijgangers die deze waljekoek proeven mochten, laten weten wat ze ervan vinden. Ja, dat is heerlijk. Heerlijk. Ja, ja, goed. Lekker luchtige en bijzonder smaakje eraan. Lekker, ja. Ik vind hem wel lekker. Er zit wel aardig wat smaak in, dus er zit hier ook wat chocola in. Hè? Ik weet niet dat het lekker is wat erin zit, maar dat overheerst vooral. Nou, best wat oors dan een gewone oliebollen. Voor zij hem te proberen is wel leuk, maar gewoon vind ik dat het lekkerste. Ja. Die altijd komen gewoon normaal op tafel. Gewoon normaal op tafel inderdaad, ja. Ik eet hem zeker op, ja zeker.